We gaan naar CV de Heiknuiters, want ook daar zijn ze erin geslaagd om nieuwe en enthousiaste heersers te vinden voor het vastelandseizoen 2024. Jeugdprinses Lola de Eerste en prins Rick met zijn prinses Fleur, die gaan namelijk voorop door bij de Heiknuiters. En stom je mee aan tafel. Welkom allemaal. Allereerst ook natuurlijk een dikke proficiat. Dank. Lola, wie vult het om jeugdprinses te zijn? Ja, ik vind het heel leuk. En ja, het is gewoon plezier. Ja, was Ja. het een droom van dich om Ja. jeugdprinses te worden? Ja, dus dat is nu eindelijk dan in vervulling gegaan. Ja. Kijk, dat is in ieder geval schoon. Kom zo bij dich terug, maar ik heb nog heel veel vragen voor Ja. dich. En voor Rick? Ja, geweldig, geweldig. Ik heb altijd tegen Robert gezegd. Ik doe wel dat met z'n tweeën dan. Nederlijn. Ja, en de kans komt zich nou voor met Fleur. Dus ja, dan Ja, en moeten we dat zeker ze doen. zeggen hè. ook heel dik de vraag krijgen, dek maar één keer. Dus ja, dan sta je dan ook nog gezegd van, goh, ik stond er wel voor open. Dan is er altijd nog de vraag, gaat dat moment ook een keer komen? Ja. Maar dat is nog gebeurd in ieder Dat is geval. nog gebeurd, ja. Wie lang gaan we terug, Rick, nou wanneer dat ze gevraagd hebben? Half oktober ongeveer. Ja. Oké. We was een weekend weg en Robert hebben ze mij keer bij de pool naar de deur komen kijken omdat ik in de casinobranche zit. Mm. En toen had ik al zo van... Hè? Zeg tegen Fleur, van, misschien, we hebben gewoon niet te veel lopen, hè, want Nee, ik dat kan is beschieten toe. Ja. Kijk, het is een beetje de stiekeme droom, zeg maar. En dan Ja, roep je ja. eigenlijk en dan zul je net zien dat het anders uitpakt. Maar dat Ja. was nou gelukkig niet. Nee. En dan moet je natuurlijk even overleggen. Ja, waar je van tevoren al gezegd van, ik zei, als ik terugkom, dan ze kijken we wel. Hè? Maar ze wisten al een beetje van, misschien dat het wel zo zou kunnen zijn. Ja. Ja, dan ben ik toch even benieuwd, Fleur. Want hij komt dan inderdaad toe en hij ziet het dan inderdaad van het is gevraagd. Ja. Wat denkt ze dan? Jij had al gezegd dat een vermoeden had dat het hem zou gaan. Mm. Dus we hadden al besproken. En we hadden ons antwoord al vrij snel klaar. Ja, dus gewoon je er niet lang over na te denken. Heb je dezelfde avond al nog iets laten weten? Of? Ik denk binnen 1,5 uur of zo. Ja, ja Vrij snel, in ieder ja. geval. Ja, Ja. ja, goed. Ja, dat is wat ik zeg. De kans komt Jack één keer. Dus die griep je dan enorm aan natuurlijk. Wie moeilijk was het om het stil te houden? Ik vond het best wel moeilijk. Maar het beste is dat ik het tegen niemand heb verteld. Ja, nou, dat is in ieder geval geslaagd. En heb ze dan nog een bepaald trucje voor gedaan dat ze het niet tegen Ims hebt gezegd? We hebben gezegd dat we op vakantie gingen naar Curaçao. Ja, Oh, niet verkeerd. nee. Ook niet verkeerd. Is altijd lekker weer. Ja, Ja. Maar het is in ieder geval gelukt om het stil te houden. En dan het moment dat de uitroeping komt. Wie spannend is die dag? dat vond ik best wel spannend. Want ik vind het heel eng om in het publiek te praten. Ja, Maar dat gaat tot nu toe toch wel heel erg goed, denk ik. ja, Ja, werd je ook steeds beter in. ja. Die dekker rijden doet, wie steeds beter rijden door in werd. Die uitroeping, vertel eens over. Wie zocht je eruit? We waren met de jeugdbondmiddag klaar. Mhm. En toen gingen we naar het podium om te kijken wie de prins en prinses waren. En toen, want ik zat in het publiek. En de jeugdvorstin Maud, die zei, want de jeugdraad kwam naar boven. Het waren allemaal jongens. En die jeugdvorstin Maud, die zei zo van, als je blond haar hebt en je hebt geen blond haar, dan zet je een stapje naar achter. Dus toen bleef er nog maar 1 jongen over. En toen was de laatste vraag, je hebt nu een medaille van Robin en Fleur vast. En toen moest ik uit het publiek springen om te zeggen, ik heb hem! Ik word je jeugdprinses! Ja, dat is toch wel een heel schoon moment, hè? Dat is dan eigenlijk moet zeggen. Ja. Dat geluivig. Uw uitroeping, die kan je je natuurlijk ook nog als de dag van gisteren herinneren. Die kan ik nog zeker herinneren, ja. Big smile erbij. Ja. Vertel eens. Nou, dat was natuurlijk de tweede bondavond is de uitroeping. Mm. Dat stond ik met al mijn kamerui, die al 8 jaar. En dadelijk uitgeroepen of niet? En nu was het natuurlijk iets moeilijker en ik begon ze een beetje op het soepen te zetten. Want hij die andere jongen zegt, ja, het gaat daar gebeuren. Ja, Of, maar nu zegt het ook, maar ik kreeg een rode kop erbij natuurlijk. Zeg toch eigenlijk een klein beetje verrooien. Ja, een beetje ja. Ja. Maar mijn kamerui wist wel dat het roers aan zou te komen. Alleen, wanneer? Dan zei ze achteraf, ik wist het wel, ja. Is het Als dan hij dat ieder jaar zegt, ja, kun je er een keer uit. kun je het een keer uit, ja. Ja. Is het dan, omdat je dan toch weet dat ze dat iedere keer vragen, is het dan toch lastig om het stil te houden? Of valt je dat Nee, ik met? ga er op zich niet zo meuten mee. De mensen om me heen, wie is mam en Fleur, die hadden er meer meuten mee dan ik zelf. Alleen op de momenten dat je echt bij de mensen coacht die dan dicht bij je staan, Mhm. die dan echt ook vastlovend gek zijn, die weten de juiste vragen te stellen, hoe dat je dan even moet zeggen, weet je wel. Ja. Want
dit hebben ze dus wel wat meer moeite gehad om dit dan eigenlijk vurig te houden. Klopt. Vertel, Ja. wie komt het? Ja, Rick is al 8 jaar gewend dat mensen die altijd vragen stellen. Maar ja, echt niet. Dus door een leef ik regelmatig vast, ja. Ja, en heeft er zich dan nog eens keer in B gesprongen? Of heb ze toch eens Gelukkig keer wel. zichzelf aan de handrem moeten trekken? Nee, gelukkig was Rick er altijd in de buurt, ja. Ja, maar dan is wel natuurlijk het moment dat het dan eindelijk door is. Dan zijt je er ook van dicht natuurlijk een hele last af. Dat geloof ik dan toch wel. Ja, zeker. Ja. Oké, jij hebt natuurlijk al nog een aantal schoenniksjes ook mogen doen als Prinsenpaar van de Heikneuters. Wat is tot nu toe het schoonste wat ze gedaan hebt? Ik denk toch wel echt de Prinstreffen. Ja. Met alle verenigingen bij elkaar. Ja, dat is een hele grote happening geweest. Dat heb ik tot nu toe eerder nog hier zeggen dat dat het schoonste is. Wat is er nou zo leuk aan geweest? Ja, het is gewoon dat heel podium dan vol staat. En ja, gewoon, je kan heel hard feesten. Ja. En zijn er nog een aantal dingen ook die nog gewoon komen, hoe dat ze heel erg naar uitkiezen om te gaan doen? Ja, de Vastenavondse prijsparty. Ja, dat is ook altijd een leuk feestje, heb ik gehoord. Ik ben er nog Ja. niet geweest, maar ik hoor ook altijd dat dat een heel leuk feestje moet zijn. Ja. Dus dat gaat ook wel schoon weer, denk ik. Hoe kijk je tot nu toe met een heel goed gevoel op terug? Dat je zegt van, nou, dat was chic. Los van de dingen die nog gaan komen. Hè? Ja, nee, ik denk op afgelopen zondag 2 recepties van toch wel allebei prinsen die gekost. Mhm. Dat is altijd wel leuk dat je werd gevraagd als prins en de uitropingen die komen en dan ook nog mensen die je kent. Ja, dat is meer kun je niet wensen. Nee, bedenk je dan ook iets apart? Dat je denkt van, nou, daar gaan we nou echt iets speciaals geven? Of... Nou, nee, we hebben wel iets speciaals voor iedereen. En dan voor Jannik, dat is mijn kameraad. Daar heb ik wel iets extra speciaals voor. Ja. Ja, dus dat was gewoon op dat moment net even iets anders, zeg maar, kindje kon doen. Jij had je op het toffel, of op het toffel, zeggen we bij mij in toffel, hij hier de medailles liggen. Ja. Misschien ook schoon om die even te laten kijken. Vertel eens even wat erop zit. Ik hou heel veel van hockey, dus ik heb de orde van de swingers hockeysticks ingesteld. En daarom sta ik hier met een filter op. En met mijn hockeystick. En voor de rest heel veel schoenen, diverse kleuren zijn ik erin terugkomen. Ja, heel veel confetti en zo. En vlaggetjes. Dus ik ben stiekem ook wel een beetje een fiercebeest. Ja. Ja. Dus dat kun je op met de jeugd in ieder geval zeker goed op je kopij. Ja. Nou, dat twijfel ik dan ook zeker niet aan. Geitje van u ook bij. Vertel eens wat door en terugkomt. Ja, daar waren we eigenlijk binnen 2 minuten over die medaille. Je gaat allemaal heel snel bij jullie ook, hè? Ja. Natuurlijk het cuisine rondom, het blauw, want dat is mijn eigen bedrijf. Ik heb een cuisinebedrijf. In het pubje van Rowenaise, want daar hebben we ons leren kennen op het slotconcert. En die had een handbal vast, omdat Fleur doet handballen en een dagspel in de moeder, omdat ik dan dacht. En dan zit er nog een 7 in, dat is van de oom van Fleur, die een aantal jaar geleden helaas overgeleden. En dan zit A3 in, dat is Adrie. Dat is de vader van een adjudant van mij, die is een paar maanden geleden overleden. Hoe dat ik ook mijn bedrijf aan te danken heb. Dus dat vond ik toch wel speciaal om er beter te doen. Ja, nee, dat vind ik ook dat je het heel schoon gedaan hebt. En we hebben de orde van het gekke tupje, gekke van gekkenwerk. En het tupje van de tupjes uit hij natuurlijk. Ja, maar toch is het allemaal een beetje begonnen ook. Ja, dat was begonnen. Ja, zeker. Ja. Nou, kijk, daar heb je toch iets heel schoons om de nek hangen, hoe dat je zeer gruts op mocht zien, dacht ik zo. Zeker. De vastelovend komt nu natuurlijk ook steeds dichter en dichterbij. Ik zei, we hebben een paar schoon dingen al gedaan. Ik vroeg net aan u hoe dat je nog naar uitkijkt wat er gaat komen. Dat is een surprise party. Hoe heb je nog zin in? Nou, ik denk toch wel gewoon de morgen met de optocht en hij. En aankomende vrijdag LVK-finale samen met Margo Willemien. Ja, dan hebben we deze natuurlijk al uitgezonden, maar... Er werd later uitgezonden. LVK is dan natuurlijk al geweest. Het ziek zijn is die door wel. Ja, ik heb me er eigenlijk al maanden geleden op ingesteld dat ik niet kon schoon dat dan een surprise party was. Dan belde Robert me maandagavond. Als hij wilt schoon, dan giet immers mij. Je mag dan als prinsenpaar doorheen gaan. Ja, meer geweldig kun je niet maken. Nou, maar dat is in ieder geval ziek dat je dat mocht. Want ja, je ziet het ook maar 1 keer. Dus dat mogen ze dan in ieder geval op die manier ook door maken. En dan kan ik zeggen, het is een leuke happening. Ik ben er ook een paar keer geweest. Ja, ik ook. Wat dat betreft is dat ziek. Maar nu natuurlijk met een extra gouden randje. Dus dat gaat zeker goed komen. Voordat je afscheid van mij gaat nemen, wil ik daar ook nog aan vragen om een devies te doen. En ja, we hebben traditie dat de jeugd dus allerlaatste mogen. Want de jeugd is de toekomst. Dus ik zeg dat ook gewoon tegen iedereen dat het zo gaan doen. En dan zou ik zeggen, laat je devies huren. Ja. Dinsdag zetten we de casino aan de kant en gaan we vissen in het Heikneuterland. Nou, kijk aan. En dan moet ik zeggen, als allerlaatste mee eruit kaken.
Met dit merk je vooral dat je vast en over je helemaal top. Nou, kijk aan.